En ja, om 7 uur gaan we starten, tussen 7 en 8 zelfs, dus we hebben daar eventjes de tijd voor. Lekker weer vandaag, het was al druk onderweg naar de neuzen vond ik. Dan nu voor alle vrouwen, zo aardig, charmant en ook slim. Het maakt echt niet uit hoe ze heten, Patricia, Karin of Kim. De vrouwen zijn allemaal kanjes, dat kun je van verre wel zien. Dus meiden, laat je nu maar horen, voor jullie een dik vette ding. Het is moeilijk bescheiden te blijven, wanneer je zo goed bent als ik. Zo stoer, zo charmant en zo aardig, dat zie je in één ogenblik. Ik denk als ik kijk in de spiegel, daar staat een geweldige vent. Het is moeilijk bescheiden te blijven, voor een kerel met zoveel talent. Het is moeilijk bescheiden te blijven, wanneer je zo goed bent als ik. Zo stoer, zo charmant en zo aardig, dat zie je in één ogenblik. Ik denk als ik kijk in de spiegel, daar staat een geweldige vent. Het is moeilijk bescheiden te blijven, voor een kerel met zoveel talent. Had hij 40 kilometer mee? Oh, oké. Lekker bezig jullie! Hoi. Goed bezig! We komen van Filipijnen. Van Filipijnen. Oh, en is het de eerste keer dat je meedoet met de wandelmarathon? Nee, we rijden maar voor de tweede keer gelopen nu. En gaat hij lekker? Ja, die gaat heel goed. Maar ja, we zijn nog maar net begonnen natuurlijk. Het is nog maar 9 kilometer. Ja. Dus we moeten er nog een paar. Dus maar het weer is goed. Het is niet heel koud. Het was fris vanmorgen aan we vertrokken. Ja. En dan heb je nog geen bladen eigenlijk. Nee, nog geen bladen. Na 2 kilometer worden we nou helemaal opgewarmd. Dan moet je uit, niet? Vlakbij de neus een kopje koffie. En nu is eigenlijk weer aan de volgende stop. We is heel veel deelname. En dan wordt het een beetje doorgedragen. Ja, automatisch ga je horen. Ja, hij hoort mee. Ja. Het is een prachtige route.
Gaat goed? Ja hoor. Gaat goed? Prima. Oh. En elk jaar weer? Ja, de derde keer hè. Ja, en nog ga je weer oefenen voor de vierdaagse, of doe je niet meer mee? Ja, dat dacht ik zomaar een brokje, ja. Gewoon verder is. Ja, ga jij lekker? En je had er aan de zon verwacht, denk ik, hè? Ja. Ja, Maar het belangrijkste is dat het droog is. Ja, dat is ook zo, ja. Dat is ook zo, ja. En loop ze me heen. Ja, Geen zwart hoor, door. Ja, ik kan het heel goed gebruiken. Ik kan het heel goed gebruiken. Ik wil wel niet dragen, maar ja. Als een last me heb. Hoe was het om mee te lopen? Het was pittig. Ja, pittig? Ja. Heb je het al eens vaker gedaan? Dit is de eerste keer de Zeeuws-Vlaamse Oké. marathon. Wel al een andere hoor ik dan. Ja, de kustmarathon. Kustmarathon? Ja. Oh, maar dat was dit een eitje voor je, toch? Nou, dat valt mee. Samen met Peter Liefzijn. En hier in 186 ook binnen inmiddels Theo van Deurzen uit Terneuzen. Krijg dat goed? Ja. En Ben samen met, even kijken, met Carla en met Frank.